Goed zo. Ja, zo is het leren. Hé, ja. Kom aan. Hé, goed zo. Braaf. Goed zo, Rising. Hey. Hey, Reina. Hi. Hey, kom eens. Sjerkje en Sanne. Rising Star en Uniek. Sjerkje. Hey, Sanne. Zijn we bij me? Hey. Oh.
Sjerkje kwam wat te dicht bij Rising Star. Dus dat vond Uniek net zo leuk. Hey. Ik ben het maar Uniek, hey. Ik doe niks. Hey, ik doe niks. Echt niet. Hey, ik doe echt niks.